DJ Sound Productions van die wereld. DK di Lion. DK Sound Productions van die wereld. DK Sound Productions van de wereld. Papa purificeert met JLB ABCDE, ik zal jou alles geven. Wijs me jou lamboen, want ik word vitamin C. En als je jou gedraagt, geef ik jou vitamin D. Baby girl, hoe kom zo ernstig? Klim op een persere. Jij eet lamboen en papoenen, en ik denk daar is nog persjes in. Girl, die kan een fruit en veg beginnen. Dat is een idee, ze wil mij een trekkie kom geven. En ik zeg niet, draai niet om, laat ik een scream. Wijs me jou lamboen, of jou vloer van boenen. Het was nog wel gaan of jou vrouw van Frans er die nooit wel ver is, zal het definitief. Groene veevelden, wanneer alles is zoenen, zij de sappigste lemoenen, maar mijn wereld is zij rapper ik is smooth, weer rapper dood, heeft hij grond, eerlijk geblust. Voor genoeg lemoenen en papoenen, op mijn papa, ik was bezigheid, maar de zoek om als man ons vraagt, daar was toch nooit zulke lemoenen. Broer, hij is goed beskaars, niet match van de broer, maar ze kan daar op mij plaat. Wijs me jou